De muur is de bescherming voor de stad, dat er geen vijanden komen. En toen de eerste muur dus hadden gebouwd, konden ze er niks mee doen. Dus hadden de boogschutters gingen trainen. We hebben boogschutters niet kunnen tekenen, omdat die zaten achter de muur. En ook we hadden pijlen getekend dat tussen die gaten. De gaten, en dan kunnen ze schieten, want anders, als ze hun zien, kunnen ze makkelijk hun doodschieten. En dan zijn we op Google gaan opzoeken hoe we natekenen van de koeien. En we hebben de benen, de hoofd, de kop getekend, nagetekend. En dan hebben we dat in de wol gestoken, dat het een beetje echt lijkt dat er wilde benden van koeien. Boogschutters dachten dat de koeien vijanden waren. Het leukste was om de koeien te tekenen en de gouden pijlen te verven. Toen we naar het museum in was, hadden we gezien dat dat gouden pijlen waren. We wisten niet dat dat gouden pijlen waren, maar we hadden gegokt, dus het was waar.